أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Eerwaarde ulama kiram, eerwaarde a'immas, eerwaarde broeders en zusters, kinderen, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In het begin van dit programma hadden wij de opening gehad en daarna ook de recitatie van enkele versen uit de Heilige Koran. Daarna de lofzangen ter ere van de profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Daarna hebben we ook een paar toespraken gehad. Ik heb alles mogen volgen vanaf het begin en wat opmerkelijk was bij mij is dat toen de naasharifs gezongen waren en ik volg de versen, de teksten en de melodieën van de voordrachten, dan zie ik mensen ook terwijl de naad wordt gelezen, dat mensen ook meegaan met de naad. Dat mensen hun hart hebben gelegd op de betekenis van de woorden. En dat mensen gewoon mee schudden met de naad. Dat geeft een goed gevoel. Toen de eerste twee naads gelezen werden, zagen we hoe zegenrijk deze jalsa is. Daarna twee andere naads ook. Zelfs toen de takrirs werden gegeven, dan zagen we al klaagde Moana Khalil over deze microfoon hier. Dat het te zacht is gesteld. Toch vind ik dat mensen met heel veel aandacht hebben geluisterd naar de woorden die naar voren zijn gebracht. Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam is geprezen. Allah subhanahu wa ta'ala is geprezen. En wij hebben heel aandachtig mogen luisteren en met heel veel liefde mogen luisteren naar alles wat naar voren is gebracht. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, het doet mij goed om dit te zien. Ik heb liefde voor de profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam leren ontwikkelen bij zulke gelegenheden. Ik heb op een serieuze manier de islam mogen belijden toen ik in 1987 het besluit had genomen om naar Pakistan te gaan. En daar heb ik liefde gekend voor de profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. En jullie allemaal, vooral de broeders en zusters van de Surinaamse Moslim Associatie, jullie zijn allemaal getuigen daarvan. De liefde voor de profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam heeft toch wel wat voorwaarden. Om die liefde te hebben voor de profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, dienen wij eerst onze harten te openen. Om onze harten te kunnen openen, dienen wij te geloven in la ilaha illallah. Dat er geen aanbiddingswaardigheid is behalve Allah. Dienen wij te geloven in Muhammadur Rasulullah. Dat Rasulullah, Muhammad, Allah's boodschapper is. Dat is een voorwaarde. Wanneer wij al deze nasharifs horen en takrirs horen, wat voelen wij? Imam Subhan heeft vandaag een belangrijk aspect naar voren gebracht. Waarom moeten we van de profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam houden? Ik wil u terugbrengen naar het verhaal van Hazrat Bilal radallahu ta'ala anhu. Toen hij bevrijd was als slaaf door zijn Abu Bakr as-Siddiq radallahu ta'ala anhu, was hij sinds die tijd een metgezel geworden van de profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam en heeft hem nooit meer gelaten.
De resterende jaren van zijn leven heeft hij doorgebracht met de profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, totdat Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam van deze wereld wegging. Hij werd zo verdrietig dat hij niet meer in Medina kon blijven. Hij verhuisde naar Syrië, een stad die we nu kennen als Homs, die deze dagen, of waar deze dagen veel gevechten plaatsvinden. Soms denkt men, waarom al deze gevechten? Kan de profeet Mohammed sallallahu ta'ala sallam niet weer komen om al deze gevechten te stoppen? Mensen wensen naar zijn komst. Zij de profeet nog maar komen kan verstoppen alle die fitten tussen de broers en zusters. Waarom kan hij niet meer komen? We hebben hem nodig. Zoals na al die 40 jaren burgeroorlogen en stamoorlogen die er toen heersten tussen de Arabieren, was de profeet gekomen om broederschap te creëren. 40 jaar lang vechten die mensen. Arabieren onderling, stammen onderling, broeders onderling. Waarvoor? Om macht en eer. De vraag is, kan de profeet nu niet weer komen om al deze problemen die we hebben op deze wereld, kan hij niet weer komen om ze op te lossen? Wij zouden dat heel goed vinden, maar hij komt niet meer. Sayyidina Bilal radiallahu ta'ala anhu heeft dat gevoel nadat hij zoveel jaren met hem heeft doorgebracht en plotseling is hij weggegaan van zijn gezelschap en hij kon het niet dragen. Hij verhuisde naar Syrië. Daar is hij getrouwd en zag op een dag Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam in zijn droom. En Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam vroeg hem, ja Bilal, wat is er met jou? Waarom kom je me niet bezoeken? Waarom kom je me niet meer bezoeken? Wat is er met jou? Waarom kom je niet? Hij werd wakker en zei tegen zijn vrouw, ik moet terug naar Medina. Waarom? Hij heeft gezegd, ik heb de profeet gezien en hij vraagt mij, waarom bezoek je me niet meer? Vastberaden dat hij was, is hij teruggegaan naar Medina al-Munawwara. Na het overlijden van de profeet Mohammed sallallahu ta'ala wa sallam, heeft zijn Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu zijn Bilal gevraagd, ja Bilal, geef de azan. Zoals je de azan had gegeven, geef de azan. Hij zei, ja Abu Bakr, hoe kan ik dat? Ik was gewend dat als ik klaar was met de azan, dat ik naar de profeet ging en zeg, as-salatu ya Rasulallah. Maar hij is er niet meer. Hoe kan ik azan geven? Zeg mij, toen jij mij bevrijd had, was het omwille van jezelf of omwille van Allah? Als het omwille van jouzelf, ja Abu Bakr, dan ga ik het doen. Maar als het omwille van Allah subhanahu wa ta'ala was, dan laat mij besluiten wat ik wil. Maar als het was om jou, dan wil ik het wel doen. Je hebt me bevrijd. Je hebt me de vrijheid gegeven. Mijn vrijheid gekocht. Maar als het omwille was van Allah subhanahu wa ta'ala, laat ik besluiten wat ik wil. Hij is teruggegaan naar Medina en de mensen hebben hem gevraagd. En hij heeft geweigerd. Totdat hij 2 jongelui had ontmoet. Zijn Hassan en Hussein, toen nog 7, 8 jaar oud. En ze hebben hem gevraagd, ja Am Bilal, geef de azan voor ons. Zoals u de azan gegeven in de tijd van onze voorouder, van onze grootvader, Rasulullah sallallahu ta'ala wa sallam. Hij omhelsde die 2
En kon nog de geur van de profeet Mohammed sallallahu ta'ala sallam ruiken. En hij kon dat niet weigeren. Hij ging naar de mi'zana en gaf die azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. En de mensen hebben die azan gehoord. En ze vroegen zich af, Abu Isa Rasulullah. Is de profeet Mohammed sallallahu ta'ala sallam, is Rasul teruggekomen? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mensen hebben de azan gehoord en kwamen bijeen. Ze gingen naar de masjid, naar de moskee van Rasulullah sallallahu ta'ala sallam, alleen om die azan van Bilal. Abu Isa Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Mensen kwamen in grote getallen in de moskee. Alleen om te weten, is de profeet Mohammed sallallahu ta'ala sallam weer teruggekomen of niet. Nadat Bilal radiyallahu ta'ala anhu jarenlang geen azan meer heeft gegeven. En plotseling hebben ze die azan weer gehoord. En zei dat Bilal radiyallahu ta'ala anhu ging door met zijn azan. En op het moment dat hij zou uitspreken, Ashhadu anna Muhammad, is hij gestopt. Hij kreeg een brok in zijn keel. Hij kon de naam niet uitspreken. Want de profeet Mohammed sallallahu ta'ala sallam was er niet meer in zijn leven. Hij heeft de azan niet meer gegeven. Hij is gezegd van de mi'zana en dat was volgens de overleveringen of bepaalde overleveringen. Dat was zijn laatste azan geweest. En daarna heeft hij nooit meer azan gegeven. De mensen hebben die azan gehoord. Ze zijn de moskee gekomen. En Medina al-Munawwara heeft nooit in haar leven zoveel gehuild. Dat ze de azan van Bilal radiyallahu ta'ala anhu hebben gehoord. Medina heeft nooit zoveel gehuild dan die dag. Dat was de liefde die Sayyidina Bilal radiyallahu ta'ala anhu had voor de profeet Mohammed sallallahu ta'ala wasallam. Zijn afwezigheid deed hem pijn. Nu dat wij een maand lang overal in Suriname, in Paramaribo, buiten Paramaribo, in de verschillende districten, Eid Miladun Nabi Jalsas hebben gehoord en bijgewoond, gaat u zich afvragen, wat hebben deze Jalsas meegedaan? De liefde waarover imam Subhan het had, hebben wij dat kunnen ontwikkelen in ons of niet? Het doet ons pijn om de profeet niet meer te hebben, maar het doet ons goed om hem te hebben gehad. En dat we hem nog steeds hebben, alhamdulillahi rabbil alameen. Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam was een heel spontaan persoon geweest. Soms, wanneer hij van de moskee komt en naar huis gaat, dan pakt hij gewoon een sahabi in zijn hand en dan neemt hij hem mee naar huis. En het was een sahabi die toevallig niet van azijn houdt. Deze sahabi ging mee met de profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. En Rasulullah sallallahu ta'ala wa sallam heeft hem naar huis gebracht, naar binnen gebracht. En heeft hem brood aangeboden. En hij sallallahu ta'ala wa sallam heeft zijn familie gevraagd, wat hebben we als toespijs voor deze roti? De huismensen hebben gezegd, ja Rasulullah, alleen azijn. Alleen azijn. Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam heeft deze sahabi brood met azijn gegeven om te eten. Hij hield niet van brood met azijn of roti met azijn. Maar alleen om het feit dat Rasulullah sallallahu ta'ala wa sallam hem heeft gegeven, dat hij het heeft gegeven, begon hij van azijn te houden. Hazrat Jabir radiyallahu ta'ala heeft gehoord dat deze sahabi heeft gehad brood met azijn, is hij ook van brood met azijn gaan houden. Wanneer wij
aan tafel zitten met ons gezin of met onze geliefde, dan eet je iets, dan vraag je vrouw, waarom heb je dat gegeten? Het is niet eens zo lekker. Dan zeg je wel, ja, nou, je bekent dat daarom. Dat wil loop je daarom. Daarom wil loop je. Omdat ik van je hou. Zo ook, omdat wij van de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam houden, neem ik aan. Dan moeten we ook bereid zijn te nemen wat hij ons geeft.